Daar is hij weer, die jongen met zijn gekke kapsel. Wat leuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe video. Vandaag gaan we weer lekker even Brawl Stars spelen. Yes, ik heb ongeveer 6200 trofeeën, dus ik ben wel lekker bezig. Ik heb inmiddels al 23 knokkers. Ik heb er 3 nieuwe bijgekregen sinds de vorige keer. En dat is ten eerste Frank. Dat is ten tweede 8-bit. Waar staat die 8-bit? Yes, hier staat 8-bit. En ik heb Jackie erbij gekregen. Natuurlijk de nieuwe knokker, die echt heel erg chill is. Deze is echt super chill. Want ik heb namelijk met Jackie ook het PSG Tournament gespeeld. Hier, ik laat het wel even zien. PSG Cup, 9 van de 9 overwinningen en ik heb 0 keer verloren. En ik heb die met Jackie gespeeld. We hebben niet eens 1 tegengoal gekregen. Ik heb het met 2 gasten uit de club gespeeld. En we zijn ook lekker bezig met de club. Volgens mij zijn we club nummer 17 of zo van dit land. Dus dat is best wel heel erg nice. In totaal hebben we bijna 2 miljoen trofeeën. Dus dat doen we super goed. En ik laat even zien hoe wij te werk gaan, want er waren best veel vragen. Oh, kijk, we kicken gewoon steeds de onderste. Sorry, you stupid. Maar jij gaat eruit. Hoppakee. En ik kik er nog even eentje uit. Dit is niet persoonlijk hoor. Nee, maar je hebt gewoon de minste trofeeën. Dus ik zet jou er gewoon uit. Want ik wil wel weer nieuwe spelers erin. Want ik wil niet dat dit zeg maar de 100 zijn. En dat er niemand meer bij kan. Dus vandaar dat wij regelmatig eens wat mensen kicken. En zoals jullie zien heb ik 15 dozen. En ik heb ook nog eens zo'n chille doos. Zo'n super doos. Hoe die ook heet. Ik heb echt geen flauw idee hoe die eigenlijk heet. Weet je wat? Die gaan we ook gelijk even openen. Oh, let's go. Oké. Okay. Hier zit niet echt iets boeiends in volgens mij. Nope. 8-bit. Ja, oké. Okay. Helemaal niks boeiend. Heb ik helemaal niks aan. Oh ja, ik heb dus de chille PSG skin voor Shelly. Dat vind ik best wel nice. En ik heb ook al mijn eerste gadgets. En gadgets krijg je echt zo belachelijk snel. Want zoals jullie zien, mijn krachtlevels zijn echt allemaal nog maar 6 of lager. Ik heb eentje dus met 7. Dat is Daryl. En daar heb ik ook al gelijk de gadget voor. Nou is die gadget niet super chill. Dat is best wel een tegenvaller, die van Daryl. Maar verder heb ik echt nog niks met kracht 7. Dat is best wel heel erg zielig. Dus we moeten vandaag even wat dozen gaan openen, jongens. In de shop zie ik een hele leuke aanbieding. Maar die kan ik niet zomaar krijgen. Ik moet er wel iets voor doen. En dat is 3 keer op een rij winnen. Dus dat wil ik vandaag gaan doen. En dat wil ik een keer gaan doen in overval. Want dit doe ik echt bijna nooit in mijn video. En ik speel ook een keer met de knokken met wie ik bijna nooit speel. En dat is Rico. Rico! Waar sta je, Rico? Hier staat Rico. Die is ook nog maar rank 12. Want Rico is op deze map super chill. Dus ik ga het hiermee proberen 3 keer achter elkaar winnen. En ik mag die 4 dozen krijgen. Super chill. Daar gaan we naar, jongens. Let's go. Oké, ik knal je gelijk. Denk, kijk, super chill via de muur en je killt gelijk superveel mensen. Dat is echt heel OP. Oh, oké, okay, nice. En we gaan er gelijk doen. Oh, 8-bit staat er. 8-bit moet dood. 8-bit moet dood. Ja, dit gaan we niet doen. Dit gaan we niet doen. Hoppakee. 8-bit is dood. Nice. En we gaan gelijk weer aanvallen. Oké, okay, dit eerste potje gaan we waarschijnlijk gewoon winnen, joh. Ik denk, gaan we gewoon winnen. Super chill. Oké, okay, let's go. En super drop. Bra, bra, bra. Nou, dat ding gaat zo stuk. Let maar op. Hoppakee. Hey, 8-bit. 8-bit, wat doe je nou? Oh, oké, okay, ik ben dood. Nou, ze zijn nu op de helft, dus dit gaan we waarschijnlijk sowieso winnen. Ja, we moeten hier nou nog 2 achter elkaar gaan winnen, dus dat is best wel pittig. Oké, okay, we gaan gelijk weer. Oeh, no. Yes, oké, okay, super weer. En daar gaan we dan. Hoppakee, die maai ik er doorheen. Helemaal top. En we gaan dit gewoon winnen, hoor. We gaan dit gewoon winnen. Oh, let's go, even eromheen. Zo, even eromheen bewegen als dat lukt. Ja hoor, ik kom er nog steeds gewoon bij. Ik kom er nog steeds gewoon bij. Let's go. Ik raak hem nog steeds aan. You kidding me? Nog 12%. Oké, ik ben weer even dood. Dit gaat gewoon hartstikke goed. We gaan dit gewoon winnen. Rico is echt heel chill op deze map. Hoppakee. 8-bit is weer dood. En we gaan er weer heen. Let's go. Die is ook dood. En we maken het af. Die staat al afk, want die heeft er geen zin meer in. En bra, bra. En het is voorbij. Natuurlijk ben ik de ster speler, want dit ging gewoon hartstikke lekker met Rico. En ik wil eigenlijk best wel graag met het team opnieuw spelen. Dus laten we het gewoon nog een keertje doen. Nee, jullie willen... Oké, okay, jullie willen niet nog een keer? Ik vind het altijd zo zielig dat jij nog een keer wil en je team al niet meer. Nou, oké, okay, prima hè. Speel ik wel met 2 nieuwe. Ik hoop dat deze gasten een beetje goed zijn, want dit potje moeten wij weer winnen. Oh nee, oh nee, oh nee. Oeh, dit gaat lastig worden. Ik ga bijna dood hier. Nee, die tik, die staat daar een beetje achter te camp. Meen je dit serieus? Is dat gewoon mogelijk? Kan hij daar gewoon lekker achter chillen? Dat gaan we dus even niet doen. Jij gaat daar heel snel weg, vriend. Jij gaat daar even heel snel weg. Oké. Okay. Ik ga even in aanval. Let's go, let's go. Moet toch iemand die moeten doen. En ik ga hier waarschijnlijk dood. Je hebt gewoon 100% dood. Dat was heel erg zonde. Ze zagen me net lopen. Oeh, ja, dit gaat dan lastiger worden, hoor. Deze gaat lastiger worden. Ik denk dat hier eentje gaat komen van hun, of niet? Nee, niet eens. Oké, okay, oké. Okay. Oh, nee, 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 nee. Laten we dat even niet doen, vriend. Laten we dat even niet doen. Die is dood. Alright, nice. Kom op, jongens. Nu moet ik er doorheen, Mike. Kom op, let's go, let's go. En doorgaan, en doorgaan. Kom op. Oh, nee, hun killen ons ook. Hun killen ons ook volledig. Ja, dit gaan we gewoon letterlijk verliezen. Yo, kidding me? Wat gebeurt hier allemaal? We zijn in één keer bijna klaar. We zijn nu al bijna klaar. Dit meen je toch niet? Kom op, hup. Super erop.
En nu hem killen. Ja, dat verliezen we sowieso. Maar dit meen je toch niet? Het is nou weer voorbij. Wat een leuke challenge dit. Nou, het is voorbij, jongens. Ja, het is voorbij. Dit vind ik erg teleurstellend. Dit is erg jammer. Dit betekent dus dat ik weer 3 keer opnieuw moet gaan winnen. Dus ja, dit kan oneindig lang doorgaan. Maar het moet een keer lukken. We moeten 1 keer een goed team hebben met wie ik nog een keer kan spelen. Ik kan ook gewoon mensen uit mijn club vragen. Maar dat is wel een beetje cheaten. Want er zijn echt heel veel pro's tussen. Dus dan kan het nog wel zo zijn dat je heel makkelijk 3 keer achter elkaar wint. Oh. Oh, kijk ze daar staan. Oeh, kom op, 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 kom op. Wat doe ik? Kom op, kill ze. Hij staat hier, hè? Sowieso staat hij hier. Nee, staat hij hier niet? What? Oké, door. We moeten door. Go. Hoppakee. En bra. Nice, heerlijk. Dit gaan we wel winnen, denk ik. Dit moeten we wel weer winnen. Zij hebben ook een Rico. Dat is slim. Rico is heel slim in deze map, man. Ik heb trouwens mijn geluid uitgezet. Echt insane. Dat is echt heel dom voor mij. Dat is, ja, dat was niet echt slim om te doen. Heel vaak speel ik zonder geluid. Ik weet, ik vind het geluid nooit echt boeiend of zo in deze game. Ik speel sowieso altijd zonder muziek, want dat vind ik echt helemaal niet boeiend. Ik vind die muziek namelijk een beetje zenuwachtig van dit spel. Ben ik de enige die dat heeft? Ja, waarschijnlijk wel. We hebben nog gewoon 100% en besef dit. Met dit team zou ik heel graag nog een keer willen spelen, want ze doen het gewoon goed. Oké, onze teammate maakt het af. Nog 7%. Kom op, we moeten nu door. Ja, 4. Yes, 2. En 1. Let's go. Die er nog even op. Ja hoor. Let's go, dude. Please, laat me nog een keer met jullie spelen. Kom op, alsjeblieft. Nee. Nee. Ze willen beide niet winnen. Nee. En nu ga ik waarschijnlijk weer verliezen, hè. Natuurlijk ga ik nu weer verliezen. Nee, kom op. We moeten een beetje goede moed houden. Ik moet zelf ook goed spelen. Dat is heel erg belangrijk natuurlijk. Ik ben natuurlijk een derde van mijn team. Dus ik kan heel veel betekenen. Maar goede teammates is altijd wel chill. Is altijd welkom natuurlijk. Oké, ik ga hem even killen. Kom op. Hup. Kill hem. Nice. En we gaan gelijk door. Doordrukken. En... Oh nee, ik wilde net mijn super erop gooien. Oké, we doen het op zich. Oké, we staan nog net voor. Nu niet meer. Oké, door. Nu in één keer door. Let's go. Nice, dat was nice. Die was heel nice. Nee. Oké, nu ga ik dood. Yep. Ja, Jackie is goed hoor. Die is goed. Maar we staan nu wel voor. Dus dat is goed. Maar ik denk, ik ben bang niet lang meer. Kom op, jij moet even dood. Nu krijgen we heel veel damage. Nee. Ja, die is dood. Top. Kom op, duw nog even. Kom op, jongens. Oh, ik ben weer dood. Oké, ik heb hem nog wel kunnen killen. Nee, dan gaan we verliezen. Dit gaan we weer verliezen, joh. Dit meen je toch niet? Nee. Jongen, wat een gezeur dit. Oké, jongens, ik ga iemand uit mijn clan vragen. Dit is Face Giel. En Face Giel staat volgens mij bovenaan in onze clan. Ja, kijk, hier is. Hij staat tweede met 21.000 trofeeën. Dat is heel erg ziek. Hallo? Laten wij gelijk beginnen. Ik klik gewoon op klaar. En we gaan gewoon spelen. Oké, we spelen nu dus wel met een random. Maar dat maakt niet super veel uit. En we spelen nu natuurlijk ook tegen pro's. Want ik denk dat iedereen ongeveer rang 20 is. En ik ben zeg maar de underdog dan wat dat betreft. Die voor mij is veel lager. Maar dat maakt niet uit. We gaan het gewoon proberen. We doen ons best. Nee, die moet dood. Oké, dat ging veel damage. Maar wij doen ook aardig wat damage bij hun. Dus dat is heel chill. Dat is echt heel chill. Kom op, die moet dood. Die moet heel snel dood. Let's go. Ja, please. Die moet neer. Ik kom er niet langs. Oké, weet je wat? Ik gooi gewoon mijn ult erheen. Hoppakee. En we kunnen damage doen. Ik ga ook gelijk zoveel mogelijk damage doen wat ik kan. Let's go. Hoppakee. Nice. Kom op, en ik doe weer damage. Oeh, dit is nice. Dit is heel nice. Oké, daar komt die beer. Ik ga de beer even killen. Die is heel irritant namelijk. En we gaan weer aanvallen. We gaan gelijk weer in aanval. Let's go. Ik ga eromheen. En there we go. Oké, vrij spel. Ik kan gewoon lekker knallen. Maar zij knallen ook bij ons. Dus ik denk wel dat ik meer damage doe. Die van mij doet echt heel veel damage. En nu ben ik dood. Yep, ik ben morsdood. Oké, dit gaat spannend worden hoor. Dit gaat echt heel erg spannend worden. Let's go. Come on. En die erop. Ja. Dat was een nice double kill volgens mij. Oh nee, ik had ze beide niet volgens mij. Ik heb wel weer gelijk mijn ult. Echt al gelijk weer. En dus die ga ik gelijk even op mij. Chill. Ik heb hem alweer. 1% en we hebben begonnen. Nice. Kijk, dit is top jongens. Die Giel die kan me heel mooi helpen. Dat is super chill. En ik merk trouwens niet eens dat we nu tegen dikkere pro spelen ofzo. Dat valt best nog wel mee. Oké, hier even weer doorheen. Via de muur. Nice. Oké. Nou, gaan we hier even langs. Oh, ik ga nu dood. Ik was niet aan het opletten op mijn HP. Ik was gewoon lekker aan het schieten. Nu moet ik oppassen. Oh, no. Even healen. Nee. Soms heb ik echt het idee, ik kan me beter dood laten gaan. Want dan heal ik nog sneller. Dan ben ik er nog sneller weer terug. En dan ben je ook nog even immuun. Dus dat is ook super chill. Oh, dit gaan we verliezen. Dit gaan we sowieso verliezen. Dit ga je toch niet menen? Oh nee, ik ben dood. Kom op, let's go. We moeten dit winnen. We kunnen dit nog winnen. Let's go. Nu moeten we gewoon vol in de aanval. Oh nee, stonden er in de bosjes. Stonden ze al te wachten.
Het is klaar, we hebben verloren. Dit ga je toch niet menen? Dit ga je niet menen. Dit ga je niet menen. Steeds win ik en dan verlies ik weer. En dan moet ik weer 3 opnieuw winnen. Jongens, jongens. Weet je wat? Ik ga sowieso even 5 doosjes openen. Laten we het doen, want we hebben natuurlijk best wel wat overwinningen gepakt. Dus ik ga er minimaal even 5 openen. Dat is 1. Niet zo boeiend. Oké, nope. Ik heb al die XP gewoon nodig. Dus kom maar door. Dat zijn er 3 volgens mij. Oh nee, 4 al. En dit is nummer 5 alweer. Alright. Oké, ik kan boel upgraden. Ga ik gelijk even doen. En El Primo ook. Dus dat doen we ook even mooi. Alright. Die zijn beide nu ook al kracht 6. Dat ziet er goed uit. Ja, ik ga het nu even anders aanpakken. Ik ga een solo showdown doen. En ik moet 2 wins achter elkaar pakken. En dat mag met elk poppetje. Behalve met 8-bit, want die is rang 7. Dus waarschijnlijk ga ik daar toch al 2 keer mee winnen. Even met een ander. Want je speelt echt alleen maar met bots. Volgens mij als je nog rang 7 bent. Weet je wat? Frank is een nieuwe knokker voor mij. Dus daar ga ik mee spelen. En daar. Waar gaan we dan? Let's go! Ja, Frank's en aanvallen, die zijn natuurlijk super slow. Maar dat is echt heerlijk. En kom op. Ja. Oeh, ik heb hem ook nog gekilled. Dit meen je toch niet? Ik dacht, dan ga ik dood. Het is gelijk voorbij. En we gaan gelijk door. Let's go. Hoppakee. Ik hoef niet helemaal geheeld te zijn. Ik moet gauw even die kistjes openen. Ik heal nu alweer. Er staat er weer zo'n. Die Jackies zijn zo irritant. Die zijn zo irritant. Dit is zo na. Kijk dit, kijk dit. En deze erop. Ja. Yeah. Nee, nee. Oh, hij loopt net over me heen. Oh. Nee. Nee. Oh, dude. Wat een geluk. Maar ik miste mijn ult. Dat was zo slecht. Dat was echt wel slecht. Oké, deze moet ik hebben. Deze moet ik hebben. Kom op, die erop. Ja, en nu moeten we dit winnen. Nu moeten we dit winnen. Tak. Tak. En. Oké, ja. Die was op zich nog wel easy te winnen. Oh nee. Hoeveel Jackies zijn er wel niet? Dit is echt insane, hoor. Dit slaat nergens op. Oké. We hebben de eerste gelijk verloren. We moeten alsnog 2 winnen. Jongens, ik wil zo graag die. Ik moet toch die kisten wel kunnen krijgen? Hoe moeilijk is dit? Ja, het ging eigenlijk best wel goed met Frank. Dus we gaan gewoon lekker door. Oh nee, hoor. Dit is gevaarlijk. Dit is gevaarlijk. Dit is heel erg gevaarlijk. Oké. We gaan deze gauw pakken. Nice. Hij loopt mooi weg. Die El Primo. Helemaal top. Oké. We kunnen hier echt veel van die dingen pakken. Dus dat gaan we ook zeker even doen. Daar is hij weer, hoor. Die El Primo. Wat wil je? Jij na. Ga nou even weg, vriend. Ga nou even weg. Ga even dood. Please. Jij ook. Uit die bosjes. Oh, hij overleeft het ook. Oké, nu gaat hij dood. Nu ik... Nee! Oh! Oké, nu is hij dood. Yes, jou ga ik even pakken. Ja, top. 1 en 2. Die is ook neer. Toppie. Ik heb er nu 4 in totaal. Ik stel er op zich best goed voor. Maar daar staat een dynamite. Oeh, die heeft me... Heeft hij me wel gezien? You kidding me? Oké, nu moeten we even goed opletten waar hij ze naartoe gooit. Hij heeft me blijkbaar dus wel gezien. What? Ja, die dynamite, daar moet ik echt voor oppassen. Oh, hier is er ook één. Kom op. Oh, nee. Die gaan... Oh, nee, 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 nee. Oh, nee, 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 nee. Ja, kom maar dichterbij, hoor. Ik sloop je. Ik gooi mijn ult echt op de eerste beste persoon die ik zie. En dat ben jij. Kom maar even hier, vriend. Oh, die miste ik net. Die aanval duurt zo belachelijk lang. Ja, dit is erg lastig, jongens. Ik zit een klein beetje vast. En hier is heel veel... Oh, ze willen teamen. Ze willen teamen. Kom op, team met mij dan. ik team echt nooit met iemand. Dat doe ik echt nooit. Yes, en yes, en yes. Die is neer. Hartstikke mooi. En de showdown. Let's go. Ja, we gaan niet teamen, vriend. Oh. Kom op. 1, 2... 3, oh, we hebben gewonnen, heerlijk. Dat is 1 van de 2 wins. Ik wilde denk ik niet nog een keer met Frank doen, want ik vind het heel erg gevaarlijk met Frank. Ik weet niet, ik vind hem niet super, super, super chill op deze map. Zo, ik ga nu ook gewoon lekker zelf met Jackie spelen. Iedereen speelt ermee, dus dan ga ik het ook maar doen. Blijkbaar is hij heel goed op deze map, dus we gaan het even zien, hè, of die goed is. Let's check it out, yeah. Kijk, hieronder loopt ook gelijk een Jackie. Wat top, joh, echt hartstikke top, man. Oh, die komt er niet naar mij, ja, die komt naar mij, die komt naar mij. Ja hoor, we hebben een probleempie. Ja, dit is heel erg naar. We hebben echt een probleempie. Wat moeten we nu even gaan doen? Ik moet even die robot bij me weghalen. Want die robot killer, dat is echt naar. Ik wil wel even dit ding pakken als het kan. Yes, die heb ik wel mooi even erbij. Gelukkig loop ik nog aardig snel. Dus die robot is afgeleid, dus dat is top. En... Kom op, kom op, kom op. 1, 2 en 3. Hij doet niks. Wat doe je nou? Oké, top. Thank you. Ik heb er nu 5 te pakken. Dit zouden we kunnen winnen. We doen het aardig goed. Oh, wat doe ik nou? Die robot is bij me. Nee, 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 nee. Dit kan slecht aflopen. Dit kan heel slecht aflopen. Oeh, ga weg hier. Nee. Wat? Nee, wat doet hij nou? Oh, 200 HP. Oké, weg, weg, weg. Weg hier, weg hier. Ik ben zo bijna dood. Oh, 200 HP. Oké, ik moet dit winnen. Als ik dit nu niet win... Ja, dan krijg ik die, ja, dan krijg ik die 4 dozen niet. Dat zou ik wel heel graag... Oh, nee, nee. Dit gaat zo nauw. Ik heb echt een achterstand, jongens. Dit is naar. Hij gaat nu die robot killen sowieso. Ja. Oeh, ik kan hem nu killen. Nee, nee. Ik kan hem niet killen. Oeh, ja. Ja, ja. En ik moet het afmaken. Ik moet het afmaken. Kom op, kom op, kom op, kom op. Kom op. Nee. Nee. Nee.
alleen nog 63 HP. Weet je wat, het boeit me helemaal niks. Ik vertel het als win, ik ben tweede geëindigd. Dit is toch de grootste grap. Het lukt vandaag gewoon niet. Het lukte niet in de overval, het lukt eigenlijk ook niet in de showdown. Weet je wat, ik heb sowieso deze verdieners, die gaan we even openen. Token verdubbelaar erbij, super chill. Alright, nice, dit gaan we gauw even openen, maar dit is toch niet zo boeiend. Ik kan denk... Ik zou net zeggen, krijg ik nou knokken? Nee, helaas niet. Krijg denk ik helemaal niks uit al deze dozen. Nope. En nee, dit is jammer. Dit is erg jammer, jongens. Dit is wel heel chill. Ik kan Frank sowieso upgraden. Dus dat doen we ook gelijk. En Jackie ook. Dus dat is echt chill. Ja, puur voor de inzet, jongens, ga ik hem alsnog kopen. 4 megadozen. Dit kost 139 gems. En normaal gesproken kostte dit 320. Dus dit is een zieke korting. Dat is meer dan de helft. Dus we gaan hem openen. Let's go. Wat zit erin? In de eerste 215 munten. Oké, 15. Helaas geen knokker. Vind ik echt jammer. Wacht, dat kan ik nu alsnog krijgen, right? Ik weet niet precies hoe het zit. Volgens mij krijg je gelijk de knokker toch als eerste. Dat dacht ik wel. Oké, nummer 2. Doos nummer 2. En let's go. Nope. Ja, dit is jammer. Dit is erg teleurstellend, jongens. Dit is erg teleurstellend. Rosa, oké, nice. En nummer 3, please. Geef me nou een knokken. Nee. Ja, dit vind ik niet leuk. Dit vind ik zonde. Dit is erg zonde. Kom op. En de allerlaatste alweer, jongens. De allerlaatste. Please. Geef. Nee. Gewoon weer niet. Nou, die moet als eerst komen, toch? Nope. Dus ik heb weer niks. Ik heb weer helemaal niks. Dit is gewoon weggegooid geld. Dit is zonde. Oh, ik krijg al tokenverdubbelaar en nog edelsteen. Oké. Dit is erg sad. Heel erg sad dit. Ik ga wel even alles lekker levelen. Let's go. Jackie is weer een level omhoog. En Pam ook. Ik heb trouwens nog nooit een grote doos gekocht. Weet je wat? We gaan één keer een grote doos kopen. Ik ben heel erg benieuwd wat daarin zit. Ook niet echt iets boeiends. Nee, oké, dit is, ja, hier heb ik ook niet veel aan, jongens. Een tokenverdubbelaar er wel bij, dat is wel heel chill. Nou, het is weer top, jongens. De gems zijn er weer allemaal doorheen vandaag. Als jullie nu allemaal abonneren, dan ga ik nog één megadoos openen. Kom op, dus allemaal even abonneren. Doe het wel. Ja, dankjewel. Ik zie heel veel van jullie nu abonneren, dus dankjewel. Ik klik gelijk nog een megadoos aan. Super bedankt, jongens, voor al die abonnees. En wat zit erin? Wat zit erin? Er zit weer helemaal geen knokker in. Wat een onzin. Dit slaat helemaal nergens op. Jongen. Oké, nou, top. Ik kan Colt wel upgraden. Oeh, dat is nice. Die is nu ook rang 7. En Penny nog. Oké, het is weer mooi geweest, jongens. Nu zijn echt bijna al mijn gems op. Dit was in ieder geval de video voor vandaag. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Klik op het duimpje omhoog en abonneer op mijn kanaal. Tot de volgende keer. Dikke doei. Dikke later.